Dan heb ik geen busje nodig, dan pak ik wel een taxi. Ga er gelijk heen. Ja, ik ben er bijna hoor. Kijk, dit vinden wij nou mooi, hè? Ik had een ritje Wassen naar Hillegom, overigens besteld via de taxi-app. En vanuit Hillegom heb ik weer een ander ritje. Dat is toch prachtig? Nick van Staver over, dan ga ik ophalen. En dat is hem inderdaad, ja, de spits van Hillegom. De ploeg die het hartstikke goed doet. In de zondag eerste klas als debutant. Ze staan zesde, en dat is knap. Hier naar rechts. En dan rijden we zo tegen het sportpark aan. De Zanderij. Daar staat hij al, joh. Kijk. Kom zitten, vriend. Goedemiddag. Goedemiddag, jongen. Alles goed met u? Welkom. Met jou? Ja, altijd goed. Altijd ja? Goed. Zeker. Korreltje om. Ja, je weet wel hoe het hoort. Ja, nee, ja, anders heb ik zo'n gezin met mijn moeder. Dat moeten we niet hebben. Ja, je moeder kijkt ook. Ja, die gaat dit ook kijken namelijk. Dus dan... Je moeder is een fan, hè? Ja, zeker. Zeker. Volgt alles. Uit en thuis komt ze kijken. Trots op je? Zeker. Altijd, hè. Ook mijn broer en mijn zusje. Dus, Want die sport ook? Mijn broer die voetbalt hier al. Maar in de vriendenteam en mijn zusje die hebben tennis. Maar die kan het nou niet meer doen omdat ze last hebben van de botten. Maar die heeft een trotse moeder? We hebben zeker een trotse moeder. Met alles. Met alles wat we doen. Heeft ze al iets bekend aan jou? Mij bekend? Ja, jij begint er nu gelijk over. Of zij wat aan mij bekend? Ja, nee, toen jullie... Dat zouden ze niet gezegd hebben, denk ik. Maar ik ving er toevallig op. Ik ben wezen kijken bij die wedstrijd bij Alphense Boys. Tegen TOGB. Ja, Hillegom TOGB. Ja, en toen ging ik een patatje halen. Ja. En toen stond zij er ook. Later bleek dat je moeder was. Vrouwtje met rood haar. Ja, en toen had jij gescoord en toen had ze het niet gezien. Ja, dat hebben ze wel. Ze had één doelpunt dat ze niet gezien. Ja, was ook patat halen. Ja, dat zou zo maar kunnen. Ja, waarschijnlijk voor mijn vader. Dat heb ik al gezegd tegen haar. Ik zeg, dan kan je het er niet maken. Ik zeg, dan speel ik eindelijk en dan kom je niet kijken. En dat was wel een wedstrijd, zeg. Ja, ik denk dat het op dit moment de mooiste wedstrijd wat ik voor Hillegom heb gespeeld. Ja, dat denk ik ook wel. Ben je een echte Hillegom jongen? Nee, ik kom zelf uit Zwaanshoek. Ja. En ik heb altijd, tot toen ik 10 was bij BSM gespeeld in Bennebroek. Ja. En toen ging mijn broer in Hillegom op school. Dus die leerde je vriendjes kennen en die ging dan naar de VV Hillegom voetballen. En toen ben ik bij BSM niet zo goed en had ik niet naar mijn zin. En toen zei hij, joh, van ga anders mee trainen bij VV Hillegom, kijken of het leuk vindt. Dus die ben ik nooit meer weggegaan hier. Altijd hier gespeeld. Dus, en, als ik zeg, ben je een Concordia of een Hillegom jongen? Ben je een Hillegom jongen? Ik ben een VV'er. Ja, ja. We noemen het nou SV Hillegom. Merk jij nog iets van die fusie? Nee, ik denk dat als je zo kijkt bij het eerste, dat het natuurlijk allemaal is samengegroeid. We zijn natuurlijk één grote club geworden. Kijk, onder de oudere mensen, dan ja. Ja, proef je dan al wel eens iets? Nou ja, je weet natuurlijk, je ziet wel zeg maar, in de kantine, dan zie je bijvoorbeeld wel zeg maar, een groepje van die vereniging en een groepje van die vereniging. Maar weet je, als je vraagt ook aan jongetjes van 12 jaar, hoe zat het vroeger? Ja, die snappen dat niet. En die weten dat ook gelukkig niet. En dat in de loop der jaren zal het allemaal wel beter verlopen. En gelukkig gaat het allemaal goed met de club. En, ja, het succes vooral, hè? Dat scheelt natuurlijk ook de helft. En ik denk dat het ook wel belangrijk is. Dat als je goed presteert, dat het ook in je club gaat doorvoeren. En ik denk daarom ook dat mensen het ook makkelijker kunnen accepteren. Ja, we praten in dit... programma over voetbal, maar ook over andere dingen. Ja. Wat heb jij naast dat voetbal? Ja, ik zat al te wachten tot het zou komen. Nou ja, daarnaast zit ik op het CIO's. Ik volg mijn voetbalvak en daar ben ik op dit moment bezig met mijn TC2. Dus loop ik daar ook 5 dagen in de week stage bij Volendam. Dat is leuk man. Ja, echt. Bij Said? Nee, ik loop stage bij Barry Opdam. Oh, bij Barry? Bij de onder de 15. Ja, ja. Samen met Rory Rauwers, ik weet niet of je die kent. Nee, die ken ik niet. Maar dat doen we dan met z'n drieën. En dat is echt, geweldig om daar elke dag naartoe te gaan. Dat heb ik wel echt naar mijn zin, gelukkig. En dan daarnaast, af en toe zing ik wel eens wat. Ja, daar gaan we straks nog over. Hey, die opleiding van het CIO's, ja. Is dat moeilijk, zwaar? Of juist leuk omdat het over voetbal gaat? Het is sowieso leuk omdat het natuurlijk over voetbal gaat. Dan heb ik echt, ik ken ook een beetje mijn roots in kwijt. En dat ligt me ook gelukkig goed. Maar ja, het is daarnaast weet je, met je eigen voetbal te combineren. Ja, je moet veel opdrachten maken. Je moet altijd aanwezig zijn. Het is altijd wel veel wat je moet doen. Maar het is wel echt leuk om te doen. En dat, ik ga er met plezier ga ik gelukkig aan toe. Dat vind ik wel belangrijk. Dat is wel een opleiding waar ik naar mijn zin heb. TC2, je bent onder in de 20. Ja, is jong. Dat is jong, hè? Ja, als ik hem haal dit jaar, dan ben ik 22. En dan
zou ik een tweede klasse mogen doen tot en met tweede klasse. Dat zijn je ambities ook? Op lange termijn? Nou, ik wil nu lekker zelf gaan voetballen. Dat, ik heb ook gezegd, van, joh, ik wil nu met deze twee halen. En als ik met deze twee heb gehaald, dan is het even goed zo. En als het erbij kan doen, training geven, dan zou ik het alle doen. Maar daarnaast wil ik echt lekker zelf voetballen. Dat vind ik, weet je, ik ken nu nog 13 jaar voetballen. Dus laat zeggen tot mijn 35ste. En dan, daarna kun je altijd nog training gaan geven. Kun je altijd nog trainerschap ingaan. Dus daarom nu lekker nog lekker mijn eigen voetbal kiezen. Vind ik wel denk het belangrijkste. En dat is bij Hillegom? Ja, het is nu nog Hillegom. En ik heb... En volgend seizoen? Ik weet het niet. Ik heb wel ambitie om de stap te gaan maken hoger. Je hebt deze week een oefenwedstrijd gespeeld tegen SJC. Ja. Een club waar je al eens meer mee gesproken hebt. Ja, klopt. Gelijk je visitekaartje weer een keer afgegeven door twee doelpunten te maken. Ja. Ja, daar was ik wel blij mee. Heb je Sjaak Polak al gesproken? Ik heb hem niet persoonlijk gesproken. Ik heb wel contact met hem gehad erover. Hij vroeg wat ik ging doen volgend jaar en hoe ik dat voor me zou zien en wat ik zou willen. Maar ik heb wel gezegd, ik ga niet naar SJC toe. Want daar ben ik ook heel eerlijk in. Ik weet niet of dat de stap voor mij is die ik echt zou willen maken. Ik heb al gezegd, van als ik wil gaan, dan wil ik of naar de zaterdag hoofdklasse. Of ik wil de stap gaan maken naar de derde divisie en misschien wel hoger. Want ik denk wel dat als ik... Ik heb wel ambities daarin en ik wil graag kijken waar mijn grenzen liggen. Ja. Ik vind er in mijn plafond wil ik een keer gaan bereiken en kijken waar ik in terecht kan komen. Nou, dan zeg ik, Rijnsburgse Boys schijnt in jou geïnteresseerd te zijn. Wat weet je daarvan? Ja, ik heb wel een gesprek gehad met de trainer Pieter Mulders. Ja? Gaat de Pauw er al bij? Met wie? Gaat Pauw er al bij? Nee. Ik heb echt alleen het gesprek gehad met de trainer waarin hij was wezen kijken toen een oefenwedstrijd thuis hadden. En daarin was hij ook heel bekritisch naar me van, joh, weet je, daarin moeten dingen wat beter gaan en veranderen. Maar ja, het was niet mijn beste wedstrijd, dus hij zou me nog volgen op de voet. En wie weet wat eruit gaat komen. Ja. Het zou een mooie stap zijn. Maar daar is wel veel concurrentie. Heb je heel goed bij jij een zekerheidje dat je speelt? Klopt. Maar ik denk dat het ook wel eens een keer leuk is om te kijken waar de grens ligt. En ik ben gelukkig wel een jongen die van uitdaging houdt en wil altijd het maximale eruit wil halen uit mezelf. En ik wil liever kunnen zeggen van, joh, ik heb het geprobeerd, maar het is me nooit gelukt. Als dat ik zeg van, joh, ik heb de kans gehad, maar ik heb het nooit gedaan en uiteindelijk heb ik er misschien later wel een keer spijt van. Daar ben ik ook wel heel eerlijk in, weet je. En, ja, ik wil wel eens weten hoe ver ik kan gaan en weet je, iedereen om me heen die merkt het wel dat ik daarin wel misschien een keer zou willen gaan of wel de stap ernaartoe zou kunnen maken. Of... Ja, want je bent ook een hele gedreven jongen, dat zie je ook in je spel terug. Ja, ik hou niet van verliezen. Nee, en je doet heel veel op. Je scoort makkelijk en laat ik er nog bij. Je bent ook een harde werker in het veld. Ja, ik kan zoals gisteren hoor je wel, weet je wel, van die jongens van SCA, maar weet je, wij moeten zondag weer wedstrijd. Ik zeg, maar je kan niet een wedstrijd spelen voor 80%. Ik zeg, elke wedstrijd die je voetbalt moet je voor 100% erin gaan. Ik zeg, want anders kan je niet voetballen. Ja. Ja, en zo sta ik altijd erin. En ik ben ook best wel als een teamgenoot van me bij wijze van verzaakt of hij kan het niet opbrengen om te moeten doen wat je moet doen. Ja, dan kan je daar best wel boos om worden. En dat is soms goed en dat is soms slecht. Maar ik ben wel een jongen, weet je, ik hou wel echt van je 90 minuten gaan voor elkaar en blijven gaan. Ook in vriendschappelijke wedstrijden dus? Ook in vriendschappelijke wedstrijden, ja, een wedstrijd is een wedstrijd. Je hebt ook nog een baan, toch? Ja, ik heb ook nog een baan, ja. Ik loop een ochtendwijk, de kranten. Dat is alles? Ja, en daarnaast dan werk ik voor Players United, dat is dan een voetbalorganisatie die trainingscamps en clinics organiseert voor Ajax. Hey, maar als je bij Rijnsburgse Boys zou kunnen voetballen? Nick, dan denk ik dat die krantenwijk wel naar je broertje kan, hoor. Ja, nee. Nee, dat is wel een van de redenen, weet je, dat ik wel met mijn voetbal verder wil. En hoop ik dat ik gewoon daar ook een keer wat leuks mee kan krijgen. En het is geen must, weet je wel, want ik wil gewoon een keer op niveau voetballen en kijken hoe dat is. Maar ja, weet je, het is al elk klein extraatje is leuk meegenomen. Tot dit moment, ja, sta ik elke ochtend al 5 uur naast mijn bed om te werken. Omdat ik daarnaast niet s'avonds kan doen zoals mijn vrienden of overdag kunnen doen. En ben je er ook nog zo dat je met auto nieuw aanbelt? Ja, nee, ja, dat weet ik. Ja, ik krijg kerstkaartjes, ja. En dat doe je ook? Of? Ja, nee, natuurlijk. Ja, het is een extra zak. Het geld wat je normaal nooit hebt. Ja. En nu krijg je dat, nu krijg je dat gewoon voor extra. Je krijgt dat van de mensen zelf. Dus ja, dat doe ik zeker, ja. Dat zijn gouden tijden van een krantenjongen. Ja, dat is echt dat is het mooiste, makkelijkste geld verdienen wat je normaal kan doen. Ja. Dat is echt bizar. Maar wel leuk. En je voelt het eerst bedelen? Nee, ik krijg sowieso die kaartjes. Ja, je moet het sowieso aanbieden aan die mensen. Ja, weet je, en ik woon dan in Zwaanshoek en ik doe het ook in Zwaanshoek. Ze kennen je allemaal daar. Ja, weet je, dus iedereen kent elkaar. Iedereen weet, oh ja, dat is Nick van Staveren, weet je, die loopt hier de krant. En ze kennen mijn vader al vroeger en mijn moeder, dus weet je, zijn erin wel van. Geweldig. Ja, dat ze gewoon best wel gulden in zijn, weet je, ze gunnen het me ook. Dus dat is echt wel leuk. Hey, dan je andere carrière. Het zingen. Ja. Dat je dat bedoelt. Ja, dat bedoel ik.
Ja, nee. Hoe sta je mee? Het begon als een grapje. Het begon eigenlijk... Echt? Ja, het begon op de club met een biertje op na een feestje van de wedstrijd. Toen gingen we een keer een biertje drinken. Ja. En toen stond een vriend van mij, die is dan DJ Vlunder. Die stond te draaien en hij zei, joh, zing even een liedje, anders... Nou, ik zei, nou, is goed. En op een gegeven moment... Weet je nog welk liedje dat was? Ja, John West, jouw blik. Dat is een beetje een van mijn favoriete liedjes. Ja? En toen daarna dan gingen we... Ja, dat gebeurde een beetje wekelijks. En op een gegeven moment toen woon ik in Zwaashoek, hadden we feestweek. Toen zei die gasten van, joh, ga hier ook even zingen. Nou, prima, we zingen. En dat was dan zeg maar 2 jaar geleden. En vorig jaar werd ik gebeld van, joh, Nick, we willen je hebben op feestweek. En zou je dat leuk vinden? Ik zei, nou ja, is goed. Ik zei, hoe zie je dat voor? Hij zei, ja, gewoon wel voor vergoeding. En nou, prima. Nou, zodoende is dat een beetje gaan rollen. En toen belde Lisse op of bij het Lissefeestje wilde zingen. Ja, dat heb ik gezien op Facebook. Ja, en toen... Maar goed, dan moet je gaan zingen. Met alleen jouw blik kom je er natuurlijk. Nee. Ja, dan moet je achter orkestbanden aan. Je moet misschien wel in-ears aanschaffen. Ja, nee, dat heb ik dan nog niet in-ears. Maar ik heb wel orkestbanden. Maar ik heb daar gelukkig wel mensen van die ik een beetje ken die al wel iets vaker zingen. Die mij dat wel hebben gegeven. Maar het is wel, in het begin moest ik veel liedjes leren. Ik kon er toen nog maar, 7 of 8. Dat is een klein setje. Ja, het was een heel klein, van een half uur. En nu heb ik zeg maar een lijst met denk 200 nummers die ik allemaal uit mijn hoofd moet gaan leren uiteindelijk. En als we je nu boeken, stel je voor de VIDB-quiz, ik noem het de voetbalquiz. Ja. En we willen jou hebben, hoe groot is nu je repertoire? Nee, ik hou het wel op het Nederlands, dat Engels dat ligt me niet zo heel erg. Dat is ook het gezelligst. Ja, ik vind het Nederlands vind ik zelf altijd gezellig. Ik ben echt een jongen die echt van Hollandse muziek houdt en echt de volksganger dan. Ik ook, dus kijk, dit op mijn lijn. Kijk, gelukkig. Ja, ik denk dat ik nou een liedje of 20, 30 ken zo. Die kan je al zingen? Ja, denk het wel, ja. Ja, ik zing zelf ook wel eens, als ik een paar baakookjes op heb. Ja, daar ben ik ook van. En dan kies ik wel nummers. Ik heb een repertoire van 3, geloof ik. Die lekker makkelijk zijn, hè. Het is een nacht, nu lag geluk me toe. Dat soort dingen. Ja, oké, okay, dat vind ik ook altijd wel gezellig. We zijn er bijna. Even naar aankomend weekend. AFC 34, jullie staan 6e. De koploper is weg. Jullie maximaal haalbaar, het is onwijs knap wat jullie doen hoor, overigens. Is nog een periode en weer na competitie. Een directe concurrent zondag, AFC 34. Purmerstein heeft dit weekend verloren met 2-1 van Legmeervogels thuis. Dus als wij winnen, komt het gat op 5, lopen we 3 uit op AFC 34. Ja, en dan leg je er wel een beetje druk op, ja, dat is waar. Dan is het wel weer spannend, want Edo die heeft vorige keer gewonnen uit ook bij Purmerstein. En die krijgt Purmerstein nog thuis. Dus dat zou dan het gat op 2 brengen. Ja, en als wij dan winnen thuis Purmerstein, dan komt het gat op 1. Maar dat is eerst nog veel te ver. Ik denk wat we nou inderdaad al gepresteerd hebben, dat is echt knap. Want we hebben het gewoon op dit moment echt goed gedaan. We staan ook gewoon overtuigend op die tweede plek. En we laten het gewoon elke week zien, denk dat het ook gewoon terecht is dat we daar staan. Maar ja, ik hoop wel, denk dit weekend tegen AC 34, we spelen thuis. Nou, thuis 2,5 jaar ongeslagen nog in de competitie. En dat... Dus je gaat er met vertrouwen in? Ja, nee, ik ben ervan overtuigd dat we ze thuis kunnen winnen. Uit verloren we met 4-1. Ja. Of 4-2. Terwijl we 1-0 voorkwamen en echt de betere ploeg waren. Maar ja, op een gegeven moment gewoon uit handen gaven. En daarna probeerden we wel weer de draad te pakken. Maar ja, dat kwam niet helemaal goed. Maar ik denk wel dat wij thuis gewoon overtuigend voor de overwinning willen gaan. Ik denk wel dat wij een ploeg er zijn voor die dat ook willen doen. Nou, ik ben benieuwd. Als jullie dit jaar weer een rol van betekenis gaan spelen als debutant, is dat onwijs knap. Ja, maar ik vind ook wel dat wij op dit moment een van de betere ploegen hebben. En ook gewoon wat belangrijk is, dat er ook gewoon een ploeg zijn die voor elkaar willen gaan. Okay. En ook gewoon willen werken en doen. Zet even de motor uit, we gaan nog 1 ding doen. Moment. Zou hem doen? Natuurlijk. Een hele liedje of een stukje? Doe maar even wat hoor. Gaan we hoor. Komt ie! Jouw blik, jouw stem, jouw glimlach op je mond. Jij bent zo'n mooie vrouw. Jouw ogen zeggen mij, mijn lieve schat, ik hou zo veel van jou. Ga door, a cappella nu. Ja, ga met me mee. Toen liefste zeg je nee, laat me nooit meer gaan. Jij hoort bij mij als 1000 sterren rond het volle maan. Prachtig man, hartstikke goed. Hey, dankjewel. Ja, hartstikke bedankt. En succes zondag. We zien elkaar. En u bent welkom nog, hè? Ja. We zijn nog een keer komen. Ja, ik kom zeker. Kijk, tof. Vind ik leuk om te horen. Goed gezongen, man. Dank u wel. Hey, dank u wel, Hekkie. Hoi, hè. Hey, hoi. Hoi.
Mooi hoor, Nick van Staveren, de spits van Hillegom. En hij kan ook een aardig mopje zingen, toch? Dacht het wel. Dit was hem dan, deze aflevering van Bij Willem in de Taxi. Volgende week zijn we er weer. Taxi nodig? Bestel hem via onze taxi-app of via onze website www.taxibrouwer.nl of natuurlijk bellen 071 36 11000. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Ik ga er vandoor. Hoi.